Marlon Budike, NPS-parlementariër, die somt op waaruit allemaal blijkt dat het sociaal contract met het volk er helemaal niet bestaat. De hoge pompprijzen, de hoge prijzen in de winkels en tal van andere zaken. Het volk is verarmd. Wat voor sociaal contract is er dan met het Surinaams volk, geeft Marlon Budike, NPS-parlementariër, aan. Ik keek ook vreemd naar, want het was een contract van 2010, hè? En men praat naast of het een contract van 2015 is. En je vraagt je af, wat bedoelt men nu? Is het een nieuwe sociaal contract? Ik moet thuis gaan kijken. Ik denk dat ik misschien ergens het oude heb. Laat me goed gaan lezen. Maar kijk maar, zelfs onderwijs, sociaal contract. De ouders kunnen het niet bekostigen. Voedsel. Ik heb ook de vraag gesteld aan de president van, ik wil u begrijpen. Steeds worden dingen herhaald, ik wil het begrijpen. Nu op dit moment heb ik al gezegd, eten op tafel zetten per dag is minimaal 100 SRD. Wil je gezin voeden? 80% van deze gemeenschap, onze gemeenschap, van ons volk, verdient dat niet. Je moet er rondkomen met een 1200 gulden, 1500 en dan praten we. Ik heb hem ook gezegd, president, ik heb u gemist. Me miss you, my brother. Nog nooit is onze benzineprijs zo hoog geweest in de geschiedenis van Suriname. Dat heb ik je gemist. Uno man aan de prijsverhoging. Weet je, dat gilde. Ik heb hem gemist. Niemand praat erover. Dus ik kijk uit naar zijn beantwoording straks. Maar het sociaal contract, wat hield dat in? Dat moet men zich gaan afvragen. Want we zijn 9 jaar verder. En ik heb gezien, er is een nieuw fenomeen. Wij verwijzen naar 20 jaar geleden. Brada Ganesh, 20 jaar geleden. Bosje, hij zit daar in die zaal. Het was zijn regering. Wij zijn gekomen daarna, hebben geprobeerd, ons best gedaan. En het verschil was duidelijk merkbaar. Hij praat nog steeds over zoveel woningen die hij wil bouwen. Maar hij heeft nog maar een jaartje over. Minder dan een jaar. Dus we kijken ook uit naar het sociaal contract van hoe help je de arme mensen. En hoe help je middenklasse en rijke mensen die kunnen betalen, die leningen kunnen sluiten. Maar het arm volk, het volk die geen dak boven zijn hoofd heeft. De jongeren van ons, die hij vindt dat hij ze gaat beschermen. Wat bedoelt hij met bescherming? Beschermen van de jongeren is de jongeren een toekomst bieden. De jongeren in staat stellen hun eigen woningen te bouwen. Zo bescherm je een volk. Maar een volk in nood zetten. Dat aboy, een jongboy, ik ga scoren, maar man ab nyang. Natuurlijk gaat er dingen gebeuren die niet mogen gebeuren. Sociaal contract van de president. Hij moet het beter uitleggen, want in mijn ogen bestaat het er niet. In mijn ogen is het volk verarmd. De armen zijn armer geworden. De rijken, laat dat daartussen. Maar één ding is belangrijk, de potisma, de man komt moro poti. De potisma worden nu gedwongen bedelaars te worden. Op de anu, die voedselpakket. Op de anu, voor beji, van wonyang. Op de anu, gelukkig is er iets ontstaan dat men WhatsApp noemt. Ze kunnen gratis bellen naar Nederland, naar overal ter wereld van brada, mino mapai stroom. Sisa, mino mapai watra, mino abinyang. Jep me, wees nou wat 20 euro nomo. Wees dat sang. Economisch gezien praten van een geweldig land. Maar de mensen die hebben gespaard kunnen hun valuta niet opnemen. Is dat geweldig? Wanneer je nu zelfs wordt geadviseerd, meneer, we gaan u die 1000 euro van u niet kunnen geven, tik SRD. Dan moet je maar zeggen waar het economisch goed gaat. Is het sociaal contract alleen maar te maken met het verdelen van pakketten? Is dat een sociaal project? Ik weet het niet. Laat hij komen uitleggen wat hij bedoelt met zijn sociaal contract. Want ik ken die van 2015 niet. Ik ken die van 2010. En het volk was heel veel beloofd. Heel veel. President, Pedesan Desayu beloof afvallen. PAD, afvallen sabe kan Libi, attenda tina wat 1000 golule kwa Lord. No de, wisi jine 3 dusung, en lukt de voor Libi le kwa Lord.
Ik vraag u, president. No kan het mooi voor halfie. No draai een bandje steeds die afvallen. No zoek of lauw afvallen. No zoek of misleid afvallen. Maar dit duidelijk naar afvallen. If you takkie op een sociaal contract. En dat houdt in dat je ze gaat voeden, voed ze. If you takkie op een sociaal contract. En dat je het dak boven je hoofd zet. Zet het dak boven. Maar hou ze niet voor de gek. Hou dit volk. Stop ermee. Stop ermee. We vieren in haar konderen. Jullie worden ervan beticht, heer Budike, of laat ik het anders zeggen, toen de NPS-regering aan de macht zat, dat jullie in feite maar 200 woningen hebben opgezet. En nota bene is dat ook nog toegewezen slechts alleen aan partijloyalisten, niet aan het volk. Ik wil geen namen noemen. Ik wil geen namen noemen. De bewijzen zijn daar. En er is echt niet aan partijloyalisten gegeven. Laten ze gaan kijken welke vlaggen hangen bij de huizen die wij hebben gebouwd. Laten ze gaan kijken als het NPS-vlaggen zijn. Laten ze gaan kijken. Ik wil geen namen noemen, maar laten we over hun huizen praten. Laten we over hun huizen praten en je gaat zien. Zelfs Rijken hebben huizen van hun gehad. Rijken, ik wil geen namen noemen. In Kommerwijnen wil ik geen namen noemen. Als ik begin met namen en als ik begin met het bewijs wie en wie huis hebben gehad. Ik ga alleen maar één ding zeggen. Laat ze gaan kijken, gesproken over partijloyalisten. Laat ze gaan kijken. Al hun hoofdbestuursleden, kinderen hebben huizen daar gehad. Al hun toppers hebben huizen daar gehad. Al hun familieleden hebben huizen daar gehad. Ik jok niet. Bradaganis, if you want mangai kan wakago. Mika sorry ding. Zo wang ik onja kons donja, de kies osso. Alla man sabari, milo bouta, de kies osso of bouta. Alla man sabar dat. En ik kan het bewijzen, maar ik wil geen namen noemen, omdat we allemaal Surinamers hebben. En ook die kinderen recht hebben op een huis. Ook die kinderen van die miljonairs die in het hoofdbestuur van de NDP zitten, hebben recht op een huis. Alleen, laten we eerlijk zijn, jij kon het voor ze kopen. Maar dat arm persoon die geen topper is van de politieke partijen, hoe doen die? Wanneer wij als NPS hebben geregeerd, en ja, misschien daarom worden we dom genoemd en daarom zijn we misschien in zetels gedaagd, omdat wij niet alleen keken naar NPS en tikkie, maar we gaven je omdat je het nodig had. Omdat je het nodig had, dan ja, dat zijn we foutje. Dan is de NPS misschien een domme partij. Maar laten we dom blijven wanneer we werken voor land en volk en niet voor partijloyalisten. Look who's talking. Look who's talking. Ja, die dan schreeuwt, ontwikkelingshulp, ontwikkelingshulp. Dezelfde man die schreeuwt, heeft een dijk gehad vanuit de ontwikkelingshulp, zodat hij nu niet onder water loopt. Maar je met bari ontwikkelingshulp. Ontwikkelingshulp, laten we nu de cijfers op tafel zetten. Dat zal mijn zin dat we praten over niet eens 500 miljoen die in die 10 jaren is gebruikt. Niet eens 500 miljoen. En we konden niet vrijwillig doen ermee wat we wilden. Zij hebben vanuit, dat heb je al uitgelegd, die Unuteka Kondre, inkomstenbronnen op de 2003 ago to komen. Amoni staatsolie mocht hij herinvesteren. Udukong, Alasangkong, zij hebben dat nu. Zij hebben zoveel goudinkomsten, zoveel houtinkomsten, zoveel van alles. Je hoort zelfs zeggen wat mensen doen met de gronden, die miljoenen hectare die ze krijgen van de Kota Udu is serie, de mannen doen niks naar grond. Je hoort het zelfs. Wij van de NPS kunnen één ding garanderen aan het volk. Eén ding. En dat is het belangrijkste. En dat is goed bestuur. Goed bestuur. Want zonder een goed bestuur mag je miljarden hebben. Venezuela heeft miljarden aan olie, maar zijn bestuur is wazig. Andere landen hebben niet eens grondstoffen met een goed beleid, goed bestuur. Kijk hoe rijk ze zijn geworden. Volk, wiki, noem ik de mooi tori, sa president verteri, lau you. Want tangano, lukuna you say, if you sap wans masaki swan oso. Lukuna you say, if you sap wans masaki swan grong. Bari tak je praat 100 dusun grong, maar mino sabi. Bide kom sap no masaki grong. Dan ben je min la volk. Mino sap no masaki oso. Tangano alamasa emiti. Meneer een perceel, meneer een huis, meneer ik heb dit, meneer ik heb dat niet. Dus volk, de woorden zijn mooi. Men praat nu over een sociaal contract. Vraagt u aan uw president wat het inhoudt. Want wij zien het niet. Wij vieren in ons zakka. Uno mannen had de prijsverhoging. Wij hebben slapeloze nachten, ja. Je wordt zelfs bang om wakker te worden. Want hij wiki is het breden op het top te vragen in het ching. Van mijn zorg om je gezin. Dus laten wij een oproep doen met Erganis. Om niet alleen te luisteren naar mooie woorden, maar te kijken en na te gaan wat men daar zegt als het waar is.